Repetities MMSK Venray viert vrijheid. Selecta DNA voor SV Venray. Het is vandaag 22 april. Dit is het Pelemaasjournaal. Het molenseizoen is weer geopend. Dat betekent dat de activiteiten op molen Nooit Gedacht in Merselo weer gaan starten. Elke tweede en vierde zaterdagmiddag van de maand zijn de molenaars aanwezig om de molen te laten draaien en bezoekers rond te leiden. Op zondag 28 april is de molen de gehele dag open vanwege het jubileum van de wandelsportvereniging De Natuurvrienden. De Natuurvrienden organiseren die dag een grote wandeltocht door Merselo en omgeving en een reunie voor iedereen die ooit lid was van deze vereniging. Vervolgens zijn dit jaar in het weekend van 11 en 12 mei de Nationale Molen- en Gemalendagen. Dan is de molen vanaf 11 uur geopend. Zaterdag 4 mei wordt voor de eerste keer een bevrijdingsshow georganiseerd in Venray. MMSK Sint-Petersbande staat dan op de planken met een eigen productie. Venray viert vrijheid. Maar voordat het zover is, moet er natuurlijk nog druk gerepeteerd worden. Gisteren kwamen alle muzikanten voor het eerst met z'n allen bij elkaar in basisschool Petersbande om de hele dag te oefenen. Ja, dat is altijd heel leuk. Zo'n eerste keer, ook wel een beetje spannend om te kijken of het ook allemaal klopt zoals we het bedacht hebben. Maar wel ontzettend leuk en dan het gaat goed. Dus, Hoeveel mensen werken er mee? Ik denk alles bij elkaar zo'n 70 à 80. We hebben dus niet alleen het orkest, wat ook nog eens aangevuld is met de combo. De drumband wordt ook af en toe geïntegreerd in het orkest. We hebben de dansgroep van het Kunstencentrum. We hebben een samengesteld koor van het Kunstencentrum. We hebben een piper, een doedelzakspeler. En we hebben natuurlijk zangers, zangeressen, Don Mulders, Mieke Jansen. En 2 meiden die samen met Mieke de Andrews Sisters gaan vertolken. Dus alles bij elkaar gewoon best een flinke productie, ja. Het repertoire bestaat voornamelijk uit popnummers. De muziek moet jong en oud kunnen aanspreken. Er zit een opbouw in het programma dat start met muziek uit de tijd van de Tweede Wereldoorlog. Het programma begint een beetje terug in de tijd, zeg maar, 40-45. Het is op 4 mei, dus een klein stukje herdenking. En vervolgens wordt het programma langzaamaan steeds vrolijker en vrolijker. En we vieren gewoon de bevrijding. Dus zo'n beetje zoals het programma eruit ziet. Ja, ik vind het een keileuk repertoire. Er zit voor ieder wat in. We hebben dit jaar echt gekozen voor wat minder entertainment, maar wat meer spullen. Wat meer muziek voor wat meer emotie in te leggen. Dus dat ga je vooral zien in de show, dat mensen toch wel emotie naar boven komt. Een grote productie als deze vraagt natuurlijk om een goede organisatie. Voor de muzikanten zelf is het bijzonder om met een grote groep mensen samen te spelen. Op zich wel, het heeft wel iets. Er is toch wel een hele spanning rondomheen en allemaal dat soort dingen. Je bent toch met heel veel mensen, dus toch wel gaaf om te doen, ja. Er zijn nog kaarten beschikbaar voor Venray viert vrijheid. De voorstelling begint om 20:30 's avonds in de Schouwburg. Moederscentrum Eva start op woensdag 22 mei met de nieuwe cursus talententraining. Vrouwen uit Venray die hun eigen krachten willen ontdekken, kunnen hieraan meedoen. In 4 ochtenden maken vrouwen kennis met hun eigen kwaliteiten. Zo wil Eva een steentje bijdragen aan de persoonlijke ontwikkeling van Nederlandse en allochtone vrouwen. Voorwaarde voor deelname is een redelijke beheersing van de Nederlandse taal. Aan het eind wordt een certificaat als bewijs van deelname aan de training uitgereikt. Eva houdt de talententraining 2 maal per jaar. In het kader van de anti-inbraakcampagne Waak voor Inbraak krijgen verenigingen met sportkantines en clubhuizen binnenkort een gratis pakket Selecta DNA. Zaterdag overhandigde burgemeester Hans Gielissen het eerste pakket symbolisch aan SV Venray. Selecta DNA is een manier om inbraken tegen te gaan. Nou, het is met name een preventief middel. Het is een soort lijm met daarin unieke deeltjes, DNA-deeltjes. En die unieke deeltjes zitten dus in zo'n potje. Die kun je aanbrengen op waardevolle goederen. Dat kan van alles zijn, dat kan apparatuur zijn, maar het kan ook kunstvoorwerpen zijn, noem maar op. Die gegevens die komen in een database. Je kunt je in laten schrijven voor een database. En aan de hand, als wij het terug zouden vinden, dan kunnen we aan de hand van de deeltjes die we aantreffen, kunnen we het herleiden naar dit pand. Zodat we weten van dat hoort hier thuis. Hoe groot is die kans dat je het terugvindt dan?
Ja, goed. Helaas vinden we al niet zo heel veel standaardgoederen terug. Natuurlijk vinden we wel eens gestolen goederen terug. Maar of er dan ook nog DNA op zit, ja, dat heeft ook te maken met hoe vaak wordt het spul gebruikt. We hebben toen de wijk Bruksche gehad. De basisscholen hebben inmiddels zo'n DNA-pakket, nu de sportkantines. Ja, hoe meer mensen het gebruiken, hoe meer kans als we goederen terugkomen dat er DNA op zou kunnen zitten. De verenigingen krijgen ook een display met folders en signalementenkaartjes van waak voor inbraak. SV Venray is altijd al bezig om de kans op een inbraak te verkleinen. Wij grijpen elke gelegenheid aan die we kunnen doen om te zorgen dat hier niet ingebroken wordt. We hebben een alarminstallatie, we hebben allerlei voorzieningen, zeg maar. We letten goed op het geld dat dat er niet is. Maar er zijn natuurlijk ook wat duurdere voorwerpen, zoals televisie en zo. Die kun je niet weg gaan hangen of zo. Dus die worden allemaal gemerkt nu met dat DNA. En we hopen dat dat heel preventief gaat werken. Heb je in het verleden vaker last gehad van inbraken dan? Wij krijgen elk jaar wel een paar inbraken. En dat is natuurlijk buitengewoon irritant, want eigenlijk valt er op zich niet zoveel te halen. Maar met name de vernieling en zo, dat is buitengewoon lastig. En we hopen dat dit preventief werkt, dat hier gewoon niemand meer komt. Hier valt, bij Venray valt wat dat betreft niks te halen. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht neemt de bewolking toe. Er kan af en toe wat lichte regen vallen. Morgen overdag is het de hele dag bewolkt. Er zijn lange droge perioden, maar er valt ook wat regen. Het wordt maximaal 15 graden. Bedankt voor het kijken en graag tot morgen.